Ik had een gedicht geschreven over autisme. Het heet Autisme. Ik heb mijn eigen vorm van plezier. Ik zie de wereld op mijn eigen manier. Ik kan heel het woordenboek uitleggen. Zou het waar zijn wat ze over mij zeggen? Praten is niet voor mij weggelegd. Omgaan met al die prikkels, dat is mijn dagelijks gevecht. Veranderingen worden mij snel te veel. Ik heb klassiek autisme, voor het merendeel. Goed horen, voelen, zien, heb ik altijd gekund. Met mijn vriendschappen onderhouden, dat is mijn slechte punt. Met perfectie is alles fijn. Ik moet wel iemand met Asperger zijn. Leren is niet mijn sterkste kant. Mijn emoties heb ik soms niet in de hand. Plannen is vaak een grote last. PDD-NOS, dat klinkt gepast. In mijn hoofd gaat het niet zo snel. Sociale interactie, dat is voor mij een kwel. Ik zie alles anders. Een eigen wereld is heel normaal. Ik zie alles anders dan jullie allemaal. Dingen doorhebben, dat duurt soms even. Ik heb autisme en daar kan ik mee leven.